Je moet je net opsluiten in je eigen hokje, maar eigenlijk verder zien. Want een toerist die houdt helemaal net om geografische grenzen of politieke grenzen. Die toerist die zit gewoon, waar is het interessant en wat vind ik nieuwsgierig. Dus gaan we de grens over, naar het Kleestermuseum in Aduard. Daar staat nog een laatste oerblijfsel van een gigantisch kleester. We staan in de ziekenzaal van het grootste Cisterciënse klooster dat in de middeleeuwen in Noordwest-Europa te vinden was. In Aduard kunnen ze van alles vertellen over het leven van de monsen in het kleester. Bij de Kroerthof in Boetenpost weten ze juist meer over de zaken van boeten het kleester. Wij weten wat voor planten er staan in een officiële kloostertuin. Absint is een plant die houdt iets meer ruimte in de holle. Dat helpt wat beter te tinken. Stiert ook in deze tuin. Meewerkers van de Kroerthof gaan nou ook de Kroerentuin online bij het kleester in Aduard. Door meer gearwerking tussen de provincies kunnen de musea van elkaar profiteren. Er zijn toch de monsen er jet iets ook al oer. Klooster Aduard is gesticht vanuit Rinsimergeest bij Dokkum. Vanuit Aduard is er een vrouwenklooster gesticht in Assen, in de provincie Drenthe. En in Essen, ook in de provincie Drenthe. Dus als we het over kloosterleven hebben, dan zijn provinciegrenzen hinderpalen die we kwijt moeten.